Het nieuws op 1 Twente van vrijdag 29 juni. 18 jaar cel geëist tegen verdachten in moordzaak Joey Moes en 7 Tibetaanse monniken zijn in Enschede. Goedenavond. FC Twente heeft donderdagavond voor 8 miljoen euro aandelen verkocht aan sponsors. Er zit een belangrijke voorwaarde aan de verkoop. De sponsoren die hun handtekening hebben gezet, willen een extra garantstelling van de gemeente Enschede van 7 miljoen euro. Volgens verschillende politieke partijen lijkt dit te veel gevraagd. Wethouder Eelco Eerenberg zei donderdag dat er te praten valt over opschorting van de aflossing en rentebetaling van samen zo'n 2,1 miljoen euro, maar over een extra garantstelling niet. De club dreigde eerder met een faillissement als de borgstelling er niet zou komen. Mocht dat gebeuren, dan vervalt de proflicentie en moet de club opnieuw beginnen in de vijfde klasse van de amateurs. Maar directeur Erik Velderman is optimistisch. Hij vindt dat er in korte tijd veel is geregeld en gelooft dat de overige noodzakelijke miljoenen ook nog komen. Bij het gerechtshof in Zwolle is vandaag 18 jaar cel geëist tegen Diego U. De Enschedeër wordt verdacht van de moord op plaatsgenoot Joey Moes. De 33-jarige verdachte werd eerder door de rechtbank in Almelo nog vrijgesproken na een strafeis van 18 jaar. Moes werd op 17 december 2014 bij het winkelcentrum Twekkeleveld om het leven gebracht met een hagelgeweer. Aanleiding was een mislukte drugsdeal. Moes had kilo speed verkocht aan een Duitse afnemer, maar deze bleken van slechte kwaliteit, waarna Moes verhaal ging halen bij zijn leverancier. En daarbij kwam het tot de confrontatie met Diego U, zo meent het Openbaar Ministerie. Het drugslab dat donderdagmorgen aan de Oud-Marmse straat in Almelo is ontmanteld, moest wel ontdekt worden. De eigenaar van het café dat daar pal naast staat is namelijk van politierechercheur Colette Bakker. De politie viel het gesloten Chinees-Indische restaurant Nieuw Pagode binnen na een tip. En agenten troffen blauwe vaten aan met daarin vermoedelijk chemicaliën en diverse bakken, slangen, glazen, kolven en meer. Er is nog niemand aangehouden. 7 Tibetaanse monniken zijn op reis door Europa. Het gezelschap wil met hun Tour of Compassion and Harmony geld inzamelen voor kloosterstudenten van Serajay in India. En tijdens hun Europese tour waren ze ook 3 dagen in Enschede, waar ze een heuse zandmandala leggen. Wat ze eigenlijk doen, dat zijn een soort rechtertjes, hè, en dan raspen ze eigenlijk die zandkorreltjes eruit. Ja, en doen ze kleur voor kleur. En het hele verhaal van die mantra, of hoe die uiteindelijk, die mandala moet ik zeggen, hoe die uiteindelijk gaat worden, dat zit helemaal in hun hoofd. Dus ze hoeven niet op te zoeken van wat moet er nu komen. De lijn is dan helemaal vast, de kleuren zijn helemaal vast. En ze hebben daar echt 21 jaar training voor gehad om dat te maken. Als ze die training doen, dan is dat de eerste 7 jaar met wit zand. En als het goed gaat, is dat dan, dus in 7 jaar is dat in 1 keer haalt, dan kan je door en dan krijg je kleur. Nou, dat vind ik helemaal geweldig als je met kleur mag werken. Hoe waardevol is dat dan? In Enschede gebeuren gisteren veel ongelukken. Eerst was het donderdagmiddag tegen 2 uur raak op de Noord-Esmarken rondweg, waar 2 auto's op elkaar botsten. Op de weg dicht bij de Miro gebeurden de laatste tijd steeds vaker ongelukken. En dit keer raakte er gelukkig niemand gewond. Een klein uur later botsten 2 auto's op de kruising van de Buurse straat met de Vlierstraat. En beide auto's liepen veel schade op en moesten worden afgesleept, maar ook hier bleven de bestuurders ongedeerd. Ten slotte vond er gisteravond ook een aanrijding plaats op de Hogelandsingel. Op de kruising met de Brinkstraat reden 2 auto's op elkaar in. 1 inzittende raakte gewond en is met nekletsel per ambulance naar het ziekenhuis gebracht. Ja, het mag gezegd worden, Karel Lurfink is een begrip in Enschede. De groothandel in schoonmaakartikelen zit al 125 jaar in de stad en het bedrijf geeft daarom zaterdag een groot feest ter ere van het jubileum. En speciaal voor het jubileum is een tentoonstelling over de geschiedenis van de groothandel ingericht. De eigenaren blikken vandaag met ons alvast even terug. Hoe begon het allemaal 125 jaar geleden? Onze overgrootvader is eigenlijk van Aalten gewandeld naar Enschede. In Enschede was heel veel textielindustrie. Dat was enorm groot. En hij zag daar wel handel in om daar een borstel- en kwastenfabriek te beginnen.
Hij zocht eerst een woonruimte en toen is hij begonnen aan de Deurningenstraat op een zolderkamertje. En daar is hij gewoon borstels gaan produceren. En toen ging hij de textielfabrieken langs. Waarom zijn jullie van kwasten en dat soort dingetjes overgegaan naar groothandel? Ah, de link is eigenlijk wel heel duidelijk. We hebben nog steeds schoonmaakschilders en veiligheidsartikelen. Dus schoonmaakartikelen zijn borstels om schoon te maken. Groene zeep van vroeger. En uiteraard de schildersartikelen waren de kwasten en die verkopen we nog steeds. En jullie hebben ook nog twee rampen dan, als ik het zo moet zeggen, overleefd met jullie bedrijf. Hoe is dat gebeurd? Kan je dat vertellen? De eerste ramp was natuurlijk de Tweede Wereldoorlog. En de straat waar de fabriek stond is zwaar gebombardeerd. En godzijdank is onze zaak met de woonhuizen daarbij blijven staan. En de tweede ramp, ja, ook een verschrikkelijke ramp, dat was in 2000 de vuurwerkramp. Wij waren net een maand op de Marsstede, op dit industriegebied. Dus wij hebben daar ontzettend veel geluk gehad. Hoe gaat het nu dan eigenlijk met jullie groothandel? Het gaat goed. We doen ons best. We kijken naar de toekomst. We hebben een lange termijn visie. Dus we denken er goed over na en we zijn gewoon happy hier. In een nieuwe Hengeloze woonwijk Dalmede in het noorden van de stad komen 11 nieuwe bruggen. En elke brugleerling krijgt een eigen karakter gebaseerd op verhalen van buurtbewoners over het Twentse leven door de tijd heen. En donderdag werden de eerste twee bruggen feestelijk onthuld. We zijn eigenlijk begonnen met dat we verhalen uit Twente op de brugleuningen wilden projecteren. We hebben samen met de gemeente Hengelo bedacht van nou, het lijkt ons leuk om die verhalen te verzinnen met de buurt. Dus we zijn eigenlijk begonnen met een bewonersavond en er kwamen hele gepassioneerde bewoners op af. De brug die ik heb ontworpen is eigenlijk een brug, het levensverhaal van mijn vader. Hij is in 1927 hier in dit gebied geboren, aan de Vossenbeltweg. Een klein boerengezin. En bij zijn geboorte is zijn moeder overleden. Nou, destijds was de opvang anders dan nu, dus hij werd weggegeven aan een oom en tante en is opgegroeid in Oldenzaal. En dacht dat zijn achternaam Lotgering was. Toen hij 12 was, oud genoeg om te werken, heeft een politie hem daar weggehaald en eigenlijk naar zijn biologische gezin gebracht. Waarvan hij helemaal niet wist dat dat bestond. Dus hij ging van Albert Lotgering, werd hij bij Albert Vollenbroek. En heeft dus, ja, dat is heel erg lastig geweest, heel moeilijk geweest. Het heeft heel veel invloed gehad op zijn leven, ook op het hele gezin later. En eigenlijk heeft hij nooit zijn plekje gevonden. Maar nu met zijn brug, want dit was zijn jachtgebied en hier had hij zijn groentetuin. Daar kwam hij tot rust, dus hij vindt dit gebied zijn plekje door middel van een brug. En foto's van hem als jager en als visser zijn verwerkt in het ontwerp van de brug. Nou, wat vind je van je brug? Mooi. Mooi? Is die goed gelukt? Tot zover deze nieuwsuitzending. Hierna Twente Breed met de reportages over bezoeken van Maxima en Namibische sporters aan Enschede. Nog een hele fijne avond.